En leuk dat je kijkt naar Paardenpraat 2. Ik zit bij de stal en ik ga in deze video een DIY projectje doen. En de intro voor deze video is misschien een beetje raar en ook een beetje zielig misschien en een beetje schokkend. Ik heb het nog niet verteld in een video, maar als je mij op social media volgt dan heb je het daar waarschijnlijk al wel gezien. Joker, ons hond, ons Jack Russell, is anderhalf week geleden overleden. En best wel plotseling en aan de andere kant ook weer niet. Hij had een tumor aan zijn bekje. En die kon misschien wel in video's zien waar hij nog bij was, zeg maar. Dat hij telkens zo'n bult had. Die groeide ook elke keer. Er is er wel aan geopereerd, dus hebben we er helemaal naar gekeken. Maar uiteindelijk konden ze er niks meer aan doen. En er zou een moment komen dat die bult zou uitzaaien en dat hij dan dus gewoon zou overlijden. Maar dat gebeurde dus elke keer niet. En het ging eigenlijk super goed met hem. En toen heeft hij anderhalf week geleden 's avonds een epileptische aanval gekregen uit het niks. En toen nog één, nog één en nog één en nog één. En de hele nacht door. En toen was het om 4:30 zo erg dat hij naar de dierenarts is gegaan. Dat de dierenarts ook niks meer voor hem kon doen. En dat hij is ingeslapen. Dus we wisten wel dat het er ergens een keer aan zat te komen. Maar niet helemaal dat dit de oorzaak zou zijn. En hij is altijd bij Paardenpraat TV in elke video geweest. Hij heeft ook zijn eigen video op Paardenpraat TV. En ja, het is gewoon best wel een beetje... Het is heel raar. Ik vertel dit natuurlijk aan jullie omdat ik vind dat ik het gewoon moet delen. En omdat Joker ook gewoon deel uitmaakt van Paardenpraat TV. Maar ik vertel dit ook als een introductie voor het projectje wat ik nu ga doen. Want Joker was eigenlijk van mijn zusje altijd. En mijn zusje heeft vorig jaar voor de verjaardag een kettingje gekregen met een muntje eraan. Met daarin gegraveerd de echte pootafdruk van Joker. Dus ze hebben een pootafdruk van hem gemaakt en die hebben ze verkleind, helemaal verkleind, totdat hij op een klein muntje aan een kettingje paste. Nou heeft ze een tijdje geleden, is ze op vakantie geweest, heeft ze daar in het hotel de kettingje kwijtgeraakt, hebben ze het kettingje weer gevonden, hebben ze het opgestuurd met de post en is de envelop van het kettingje opengescheurd en hebben ze hem uit de envelop gestolen. Echt zo ontzettend erg. En die hele gebeurtenis met dat kettingje en alles erop en eraan. Ik zat erover na te denken en ik denk, ja, ik heb van Parino heb ik natuurlijk een armbandje met zijn eigen haar als aandenken. En ik wil eigenlijk ook wel iets voor Halloween. En Halloween is natuurlijk niet dood en hij gaat hopelijk ook nog heel lang niet dood. Maar dat hele idee van dat kettingje met die gegraveerde hondenpoot, dat vond ik zoiets moois. En ik dacht, misschien kan ik wel zoiets doen met een armbandje of ja, ook inderdaad met een kettingje. En toen zat ik verder te denken, want ik heb er wel eens van gehoord dat dat dus met een hondenpoot kan. Maar kan dat ook met een paardenhoef? Ik kan er op internet niks over vinden, niks. Dus ik denk dat ik gewoon ga DIY'en en ga kijken of ik op de een of andere manier de paardenhoef, de hoef van Halloween, de echte hoef, kan laten graveren in een kettingje of in een armbandje. Als het me lukt, in deze hele video ga ik laten zien hoe ik het precies ga doen. Als het me lukt, dan ga ik het ook gewoon met jullie delen. En dan willen jullie misschien ook wel zo'n soort project maken. Of zo'n soort project doen. En ik ben nu net bij de stal. En ik ga beginnen aan mijn tweede stap van mijn DIY project. Mijn eerste stap heb ik vanmorgen al gedaan. Dat ligt hier. En ik zal even laten zien wat dat precies is. Ik heb vanmorgen even geshopt bij de Action. En dit is wat ik heb gehaald. En wat ik onder andere ga gebruiken voor het maken van de hoefafdruk. Want hoe ik het ook bent of keert, ik moet beginnen met het maken van een hoefafdruk. Ik heb hier een stapel met A4 velletjes, gewoon uit de printer. En het idee is zeg maar dat ik hem met zijn voet op het papier ga laten staan. En dat ik hier dan een hoefafdruk ga hebben. En dat ik die dan kan inscannen in de computer. En dan kan gebruiken gewoon als, ja, als afbeelding. Ik heb ook even, ja, dit is gewoon een reisboekje, gewoon een tijdschrift meegenomen. Een beetje een wat dikker tijdschrift. Want als ik natuurlijk dat papier
op de grond ga leggen en hij gaat er met zijn voet bovenop staan, dan krijg je misschien wel dat het papier gaat kreukelen, omdat hier ja, in de stenen zit natuurlijk allemaal relief. Dus ik dacht, als ik nou gewoon een tijdschrift neem of zo en ik leg daar het papier op en ik laat hem daar dan op staan, dat het dan wel goed gaat of zo. Verder heb ik gekocht verf. En dit is verf op waterbasis. Heel belangrijk, want anders dan krijg je het er niet meer goed af. Het liefst zelfs nog kinderverf. Dat kon ik niet echt heel erg duidelijk vinden. Dus ik heb super donkergrijze verf. Ik had het liefst zwart gewild, maar dat hadden ze dus niet op waterbasis. Ik heb ook twee kwasten. Ik heb nog nooit een hoef geverfd, dus ik heb echt geen flauw idee wat voor soort kwast het moet zijn. Ik heb gewoon zo'n brede... Ja, zo'n brede platte en een wat kleinere ronde voor detailwerk. En ik heb zo'n bakje. Nou denk ik niet dat ik die rollers nodig heb. Maar ik vond het wel handig om een bakje te hebben waar ik dan de verf in kon doen. Dus dan kan ik dit gewoon hierin doen. En dan kan ik met mijn kwast dopen. En dan kan ik verven. Ik ga nu naar hem toe met al mijn spulletjes. En dan ga ik kijken hoe het gaat met het maken van de hoefafdruk. Ik weet niet, ik ben benieuwd. Hier staat hij al op de spuitplaats. Een beetje ongeduldig te wezen. Hè? Ja. Zijn voeten zijn een beetje vies. Hij heeft ook vrij gehad vandaag, dus hij is helemaal een beetje smerig. Ik denk dat ik deze voet ga doen. En waar ik even mee ga beginnen, is dat ik ga proberen om ze zo goed mogelijk schoon te krijgen, maar wel droog. Want ik ben bang als ik het nat maak en ik doe dan de hoefafdruk en het gaat druppelen, dat er dan druppels in mijn afdruk komen. Dus ik ga even met een borstel dit allemaal schoonmaken. Ik heb alle spulletjes uitgepakt en opengemaakt. Verf, bakje, kwastjes en mijn papier en mijn tijdschrift. Oké, ik heb al gespetterd. Is het erg? Nee, het zit alleen op mijn hand. Dat komt natuurlijk omdat ik er net even mee heb geschud. Oké, dit gaat hier in het bakje. Ik heb geen idee hoeveel ik nodig heb. Zoiets of zo, denk ik. Weet ik niet. Het enige wat ik tot nu toe heb gedaan is verf in het bakje. En ik had al verf op mijn arm en verf op de camera zitten. Even kijken. Ik moet mijn kwastjes hebben. Het bakje. Dat ga ik dan allemaal even hier... naast zetten, zo. En dan de papiertjes en het tijdschrift. Zo, en ik ga natuurlijk gewoon beginnen met één papiertje. Ik ben dus heel benieuwd of er nu alleen het hoefijzer op komt of ook een klein stukje van de bal van de voet. Ik denk alleen het hoefijzer, dus in principe zou ik ook gewoon een oud ijzer kunnen nemen, kunnen verven en daar een afdruk van kunnen maken. Maar dat is natuurlijk niet helemaal hetzelfde. Dus we gaan het gewoon zo doen, denk ik maar. Oké, let's go. Oké, ik zit er klaar voor. Ik denk dat ik zijn voet ga oppakken, dan ga verven, dan het papier onder zijn voet schuif en dan zijn voet neerzet. Ik hoop dat het goed gaat. Ik heb meerdere papiertjes, dus we hebben meerdere kansen. Laten we even gaan voor de grootste. Die zetten we hier. Kom eens, voetje. Zo, braaf. Dan heeft hij alweer ergens ingestaan, waardoor het nou alweer vies is. Wacht. Oké, daar gaan we. Ik heb ook geen idee hoeveel verf er nog op moet. Dit is wel echt. Dit is wel echter dan dat ik alleen een hoefijzer zou doen en daar dan een afdruk van zou maken. Wacht, zit een haar aan. Ho, niet je voet op de uitbeen. Is haar eruit. Oké, nou ik neem aan dat dit wel goed genoeg is zo. Oké, nee, niet je voet op tillen. Oké, deze hier. Oké, daar gaan we. Zet maar neer, zet maar neer. Zet maar je voetje neer. Zet maar neer. Goed zo!
Goed zo. Is dit, hoe lang moet dit? Is dit genoeg? Wacht, ik denk dat hij hem zo gaat optillen. Vet uit. Maar dit is gewoon echt zo goed. Gewoon echt zo. Wat cool. Ik denk dat ik er, zal ik er nog één maken en dan kijken of er eentje nog mooier kan worden dan dit. Wacht. Beetje verf. Niet te veel verf. Zo. Goed zo. Ja, braaf. Goed zo. Deze is niet zo heel mooi. Kijk. Hier zie je echt maar een heel klein beetje. Ik vind het wel tof dat je nu hier één zo'n dingetje ziet van de nagel van zijn hoefijzer. Oké, zullen we er nog eentje doen? Gewoon om te kijken of dit dan de beste is. Ja, kijk, je heeft hem net zijn voet bewogen. Er staat zo, ik vind dit wel heel mooi. Maar nu staat zeg maar de voorkant er niet helemaal op. Ik heb een sopje gemaakt in een emmer met een harde borstel. En dan ga ik de verfresten van zijn hoefijzers eraf wassen. En dat op de spuitplaat zit, dat ga ik dan zo meteen eraf wassen als die van de spuitplaat af is. Het is gewoon op waterbasis, dus je kan het er heel makkelijk weer afkrijgen. De borsteltje. Hoedje. Kijk, je kunt het echt letterlijk met water wegspoelen. Bijna helemaal. De tekeningen zijn bijna droog. Alleen die super donkere randjes zijn nog een beetje nat. Dus ik ga ze gewoon zo meenemen en in de auto leggen. En dan ga ik ze nog even verder laten drogen. En dan ga ik ze morgen, want het is nu al laat, inscannen in de computer. Het is ondertussen de volgende dag. Het is super slecht weer buiten. Gisteren was het zo mooi en nu is het echt triest en treurig en donker en Ik heb, ik weet niet of ik dit in deze video al mag laten zien. Jawel, ik denk het wel. Jawel. Ik heb het nieuwe Paardplaat V t-shirt aan van de... Ik kan het niet zo heel goed zien denk ik. Ja, zo gaat het beter. Van de winactie. Waarbij jullie zelf een t-shirt mochten ontwerpen. Wat wij dan zouden gaan maken. En dat is deze geworden. En hij zit super lekker. Ik weet niet precies wat er anders is aan deze dan aan alle andere t-shirts. Maar deze is nog zachter en gladder ofzo. Hij voelt echt super fijn. Ik zit hier nu even in mijn kantoor achter mijn laptop. En ik heb net de kunstwerken van Halloween ingescand. En die staan nu dus in mijn computer. Ik zal even laten zien hoe het eruit ziet. Dit is hoe het eruit ziet. Dit is het eerste hoefijzer. Het eerste voetafdruk. Dit is de tweede. En dit is de derde. En ik ga één van deze uitkiezen om te laten graveren. En ik moet heel eerlijk zeggen, kijk, dit is in zwart-wit nu. Want als ik straks ga graveren, dan maakt het toch niet uit wat voor kleur het is. Want dat, ja, de kleur komt er niet in. Maar ik moet heel eerlijk zeggen, ik vind het eigenlijk best wel cool zoals het is. Dus gewoon zo als afbeelding. Ook op die papiertjes was het echt super cool. Dus ik ga er nu eentje uitkiezen. Ik denk dat het deze wordt. Die vind ik met die veeg hier zo onderin echt heel erg cool. Deze vind ik ook nog wel cool. Deze vind ik de... Wacht even. Oh. Deze vind ik de minste. Die vind ik het minst mooi. Deze vind ik ook nog wel cool. Ja, en die met die veeg vind ik ook heel cool. Ik ga er eentje uitkiezen.
Wat ik hierna ga doen is dat ik het bestand, dus gewoon de foto die nu op mijn computer staat, die ga ik naar een paar verschillende bedrijven sturen die ik op internet heb gevonden. Waar je dus zoiets kunt laten maken met een vingerafdruk of met een hondenpootje, maar waar, ja, er staat niks bij over een paardenvoet. Maar ik zou eigenlijk niet weten waarom dat niet zou kunnen. En ik zit er zelfs over na te denken om het misschien zelf te graveren. Want bij een kennis van mij hebben ze een graveermachine. Dus misschien kan ik het ook wel gewoon zelf doen. Dan kan ik gewoon zelf een kettingje ergens kopen, een mooie. En dat ik daar dan dat zelf in ga graveren. Dat wordt nog eventjes een zoektocht. Ik ga het allemaal opsturen. Misschien dat ik er een paar ga bestellen. En dan wil ik eigenlijk een deel 2 van deze video maken, waarin ik het resultaat ga laten zien. Dus als ik het kettingje heb, als ik armbandje heb, als ik verschillende kettingjes heb, hoe ik het precies heb gedaan. Zodat jullie dit ook kunnen doen. Dat je kunt zien wat je het mooiste vindt van alles wat ik heb gedaan. En dat je dat dan misschien ook kunt doen op dezelfde manier. Ik ga daar nu mee aan de slag. Hier achter mijn computer. En zodra ik het resultaat binnen heb, zodra ik alles binnen heb wat ik heb geprobeerd, dan maak ik een deel 2 van deze video en dan laat ik jullie zien hoe het is geworden. Voor nu alvast heel erg bedankt voor het kijken. Als je alvast zo'n afdruk wil maken van je paard, als je er misschien een schilderij van wil maken of iets anders. Zoals ik het heb gedaan, werkt het prima. Gewoon helemaal perfect. Het was super fijne verf, het was een super fijne methode. Dus als je dat alvast wil doen, ga je gang. En ik ben heel erg benieuwd naar jullie resultaten. Heel erg bedankt voor het kijken en tot volgende week. Doei!